Vandaag op deze regenachtige dag was de commissaris van koning Willem-Alexander hier in Zeeland in de gemeente Sluis. En wij gingen vragen waarom hier? Wat komt u hier doen in Zeeland? Ik ben commissaris van de Koning van Zeeland sinds maart en ik probeer in de eerste periode dat ik commissaris ben zoveel mogelijk gemeenten te bezoeken, kennis te maken en vandaag was de gemeente Sluis aan de beurt. En bent u wel een beetje bekend hier in gemeente Sluis? Ik was hier natuurlijk al eens geweest, de Matthäus Passion bezocht in Aardenburg en vroeger als klein kind met mijn ouders hier wel eens op vakantie geweest. Maar het is heel bijzonder om nu met het gemeentebestuur, met de wethouders en ook met de fractievoorzitters nader kennis te maken. En ook de kernen te zien, de ontwikkelingen in Sluis, in Katzand, in Breskens, de kernen te bezoeken. Dus ik heb een heel interessant werkbezoek gehad. En heeft u al wat ontwikkelingen kunnen doen? Ja, als je commissaris bent, dan begin je niet alleen met kennismakingen, maar is het besturen van de provincie, het meehelpen besturen, is meteen aan de orde van de dag. Dus ja, we zijn hier betrokken bij de ontwikkelingen van waterdunen, bij een aantal ontwikkelingen van openbaar vervoer. Dus de provincie is natuurlijk betrokken bij heel veel ontwikkelingen, ook in de gemeente Sluis. En heeft u hier een beetje naar uw zin, hier zo in de gemeente Sluis? Ja, het is, ik vind het fantastisch hoe verscheiden de gemeente Sluis is. Met alle eigen kernen, maar ook eigen trots, eigen karakter van de kernen. En dat betekent toch dat de gemeente bestaat uit verschillende gemeenschappen. En dat is toch wat anders dan een gemeente. Maar ik zie dat de gemeente zo goed mogelijk probeert om te faciliteren, de ontwikkelingen op gang te helpen. En ik moet zeggen dat ik ook erg blij ben dat de manier van besturen, hoe ze met elkaar omgaan, dat de afgelopen tijd ook een verbetering heeft gegeven. Dat is wat men ook zegt en wat herkend wordt.